Gemeenteraadsverkiezingen 2026. Bijna 600 kandidaten. ZVL kiest en vraagt zich af: wie is de mens achter de kandidaat? Dit uur Nadine Roskam. Wij willen graag weten wie zitten hier in de studio. Wie is Nadine Roskam en waar staat Nadine voor? Ik ben Nadine Roskam, 49 jaar, woonachtig in Sluiskil. Waar ik eigenlijk voor sta, is ook de reden dat ik eigenlijk deze partij ben gaan volgen, is de toegankelijkheid in de gemeente Terneuzen. Als je met een rolstoel of een scootmobiel of iets dergelijks binnen wil. En ook een beetje richting de gehandicapte sport in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, daar heb je zelf ook het nodig in gedaan, begreep ik. Ja, daar heb ik zelf ook het nodig in gedaan. Ja, en hoe ging dat? In mijn jeugd heb ik in Gent rolstoelbasketbal gespeeld. Redelijk hoog niveau. Maar door een blessure heb ik dat helaas moeten afzeggen. Waar kom je vandaan? En met andere woorden willen we eigenlijk weten om het heel plat te zeggen, uit welk nest komt Nadine? Ik ben opgegroeid in Sasverhent, geboren in Hertogen. Tot 2018 daar gewoond. En dan ben ik na mijn scheiding verhuisd naar Sluiskil, omdat dat eigenlijk de enige plaats op dat moment was. Waar een huis was, waar een trap zat, maar ook zeker een slaapkamer beneden, zodat ik niet naar boven hoefde te lopen. Oké, en daar woon je nog steeds? Daar woon ik nog steeds, Daar woon je nog steeds. Met veel plezier? Zeker. Wat doe je in het dagelijks leven, Nadine? Ik ben vrijwilliger bij een aantal verenigingen. Dus onder andere een sportclub voor gehandicapte kinderen in de gemeente Terneuzen, iedere woensdagmiddag. Werkzaam administratief bij Stichting Steunpunt in Terneuzen. Oké. Dus dat is... Ja. Kijk, wat is het leuke daaraan? Ja, de diversiteit, zeker bij de cliënten die we hebben bij de stichting. Dat kan van alles wat je daar tegenkomt. En de sport, dat is voor elke 5 weken, zeg maar, beoefenen wij een andere sport. Om de jeugd toch ook te laten zien wat wel mogelijk is met een beperking qua sporten. Ja. En waar gaat dan de voorkeur van de jeugd naar uit? Het grootste deel gaat uit naar de rolstoelbasketbal. Oké. Dat spreekt jou aan. Dat spreekt mij zeker aan. Ja, dat geloof ik. Hoe ben jij de politiek ingerold? Mijn vader heeft vroeger ook in de politiek gezeten. En Ingrid Wortel, de lijsttrekker bij ons, die is ook actief in de stichting waar ik actief ben. En die heeft mij gevraagd van, lijkt het je niet iets om een keer langs te komen om te kijken of het je interesse toont, ja of nee. En uiteindelijk ben ik daar zo tussen gerold. Wat zijn de verwachtingen richting de 18e maart? Dat durf ik eigenlijk niet zo te zeggen. Ik zit er nog zelf nog niet zo heel lang bij. Dus Nee. Muziek, is dat belangrijk voor je? Ja, ik ben zelf ook al vanaf jongs af aan muzikaal geweest. Ik doe er nu niet zo heel veel mee, maar dat speelt wel inderdaad een grote rol. Ja. Als we het hebben over de politiek, we hebben het over de gemeenteraadsverkiezingen 2026. Waar moet jij het van hebben? Puur uit mijn eigen ervaringen, zeg maar, als minder valide zijn. Dat ik me daar toch heel veel wil in gaan zetten om te kijken of daar verbeterpunten kunnen komen binnen de gemeente. Zijn er nog veel verbeterpunten mogelijk volgens jou? Dat moet wel kunnen, ja. Welke verbeterpunten denk je dan aan? Ja, bijvoorbeeld zijn normen, zeg maar, qua hoogtes van drempels. Ja, heel vaak of zijn ze te breed of te hoog. En als je al binnen kan, dat je een winkel binnenkomt, dat de gangpaden heel smal zijn. Dat daar toch wel iets van aanpassingen mogelijk moeten zijn om toch fatsoenlijk binnen te kunnen ergens in de gebouwen. Hoe krijg jij dat urgentiebesef straks op de politieke agenda? Nou, ik ben eigenlijk van plan om te kijken of het mogelijk is om met een groep mensen rolstoelen te lenen bij desnoods onze sportclub. Mensen in een rolstoel te zetten. Ja? En dan gewoon de straat op gaan. En kijken waar die mensen dan tegenaan lopen op dat moment. Dat ze zelf kunnen ervaren waar wij tegenaan lopen. Wat wel kan, wat niet kan. Ik denk dat dat voor veel mensen een eye-opener zou zijn. Dat denk ik wel, ja. Wat ga je doen als je niet gekozen wordt? Stel je komt niet in de raad. Dan hebben we nog steeds, dan kom ik jou tegen op straat en dan zie ik nog steeds dezelfde Nadine? Ja, zeker. Ik blijf me ook gewoon inzetten voor de zaken die ik belangrijk vind. Ja, dus daar verandert een eventuele voorkeurstem. Dat verandert daar niks aan. Nou, Nadine, wij van Omroep ZVL danken je hartelijk voor je komst naar de studio. En we zijn heel erg blij dat je eventjes tijd voor ons wilde vrijmaken. En we wensen je heel veel succes op de 18e maart. En na de gemeenteraadsverkiezingen, wie weet spreken we elkaar nog eens een keertje. Dank je wel.